Wie aan de Napoleonsbaan denkt, ziet lange rijen bomen voor zich. Aan een landschapshistoricus vragen we wat al die bomen ons kunnen vertellen over de geschiedenis van de weg. In het begin van de Franse tijd hadden ze het idee om die uitvalswegen van Parijs naar de uithoeken van het Rijk aan te gaan leggen. En die wilden gewoon zo snel mogelijk van A naar B. En dan krijg je rechte wegen die zich vrijwel niks aantrekken van het landschap waar ze doorheen moeten. En die weg die gaat in plaats van door de dorpen heen langs de dorpen, want langs de dorpen dat ging sneller. En hij ging toen door een gewoon relatief ruig landschap. Soms was dat dan heide en stuifzand. En die weg die liep er als groene lijn doorheen. Van die grote afstand kon je gewoon precies zien waar je naartoe moest, welke lijn je moest volgen in het landschap. In de Franse tijd hebben ze ook bedacht, er moeten bomen langs komen staan. Alleen zover is het eigenlijk nooit gekomen, omdat die weg nooit af is gemaakt. Dus de Nederlandse regering heeft het op een gegeven moment overgenomen. En het idee daarachter was eigenlijk weer van nou, als we daar bomen aanplanten, dan is dat goed voor de staatskas. Alleen op een gegeven moment werd het toch meer het beeld dat de bomen een functie kregen als beschutting. Van het begin dat die bomen werden geplant was het vervoer vooral gericht op voetgangers, op koetsen en op paarden. En je ziet ook nu nog de noesten van afgezaagde takken op relatief lage hoogte. Nou, deze eigenlijk waar we nu staan, die is schat ik ongeveer 120 jaar oud. Wat je hier heel duidelijk ziet is de asymmetrie die deze boom heeft gekregen door de jaren heen. Aan de kant van het weiland en van de akkers hangen de takken relatief laag. Er hoeft ook geen verkeer onderdoor. En aan de wegzijde zie je dat die flink is opgekroond en dat de verhouding in de boom ook ver te zoeken is. In de algemeenheid wordt denk ik wel de Napoleonsweg gerelateerd aan eiken. Maar in de praktijk blijkt eigenlijk dat er niet alleen maar eiken staan, maar er staan ook platanen en enkele kastanjen. Maar er staan er ook hele mooie stukken met hele oude beuken die misschien wel 200 jaar oud zijn. En hier staan we bij een oude beukenlaan ten zuiden van Halen op de oude Napoleonsbaan. En er staat een hele oude beuk. Als je hier dus staat in deze laan, dan zie je wel dat de meeste bomen wel wat littekens hebben. En nu zijn het de vrachtwagens en de auto's die de bomen geraakt hebben. Maar 60 jaar geleden in de Tweede Wereldoorlog is er waarschijnlijk wel gevochten. En de meeste bomen, daar zitten toch wel behoorlijk de granaatscherven en de kogels in. Die men weer tegenkomt als men de bomen gaat omzagen. En dan is de boom eigenlijk nutteloos voor te gebruiken, want je kunt het niet meer verwerken. Van oorsprong liep de Napoleonsbaan rondom de dorpen. Maar op een gegeven moment is het dorp weer teruggegroeid naar de weg. Maar daardoor heb je ook op een gegeven moment overlast van de weg op het dorp. Wat ze nu weer gedaan hebben, is dat ze de weg hebben omgelegd rondom Halen heen. Op zich is het natuurlijk jammer, want het originele tracé van de weg gaat daardoor verloren. Maar gelukkig hebben ze de laan wel laten staan, zodat het verloop wel nog te herkennen valt. We staan op een uniek stukje van de Napoleonsbaan. Er is maar weinig fantasie nodig om je voor te stellen hoe de weg eruit zag in de 19e eeuw. Op deze plek staan eigenlijk alleen nog maar de bomen. En op zich zou het natuurlijk heel erg leuk zijn om dat oorspronkelijke profiel met de materialen van destijds weer terug aan te leggen. Toen hadden ze natuurlijk geen asfalt. Het was gewoon een zandweg met waarschijnlijk maasgrind verhard. Behoorlijk stoffig. En nu zie je gewoon de bomen met ertussenin een grasbaan. En daarnaast een relatief brede berm die overgaat in een bosperceel. Ik vind het wel mooi dat je deze weg dus nu op deze manier terug kunt zien in het landschap. Of iets waar honderden jaren overheen zijn gegaan. En de bomen die groeiden gewoon rustig verder. En die hebben al die jaren al het verkeer voorbij zien komen. Van wandelaar tot koets, tot auto, tot moderne vrachtwagen.